Ik heb iets van 25 jaar in Franeker gewoond en in de Wilhelminastraat, waar mijn ouders een kruidenierswinkel hadden en mijn vader een melkwijk. En toen ben ik vanaf 1985 verhuisd naar Rotterdam en toen later weer van Rotterdam naar Kampen en ja, nu woon ik al sinds lange tijd in Kampen. Het is eigenlijk 5 jaar geleden begonnen met de toonbank. Dus deze toonbank die is nog oorspronkelijk van mijn ouders. Die stonden in de kruidenierswinkel. En qua hoe het er nu uitziet met de weegschaal en kaashakker, zo stond het ook bij mijn ouders in de winkel. En toen kreeg ik in één keer de kriebels om er iets mee te doen. Nou, toen ben ik via rommelmarkten en Marktplaats en andere dingen ben ik daar gewoon gaan verzamelen. En het werd van kwaad tot erger. Tot nu mijn blokhut eigenlijk al uitpuilt. En ik heb binnen ook nog allemaal spullen. En ja, dat ik eigenlijk nu zover ben dat ik denk om een museum op te gaan zetten. Ik denk dat waarschijnlijk doordat je wat ouder wordt, dat je meer naar de nostalgie gaat, zeg maar. Dat je denkt van dat je daar goede herinneringen hebt. En de sfeer ook van dit, het is gewoon, ik vind het gewoon hartstikke leuk. En elke keer als ik weer iets nieuws heb, dan heb ik er gewoon reuze schik van. En vandaar dat ik eigenlijk groter wil eigenlijk, want ik wil dan ook mooie grutteskasten en nog meer eigenlijk gewoon ook een museum inrichten. En dan het liefst dan eigenlijk in pand in Franeker. We komen er nu steeds vaker eigenlijk in Franeker en elke keer denk ik, als ik hier rondloop dan voelt het gewoon goed. En dan heb ik ook vakanties weer en mijn vrouw zegt van zullen we naar, ik noem wat, naar Spanje. Vorig jaar waren we ook een week in Franeker, hebben we gewoon een pandje gehuurd. En dan zijn we daar een week en dan fietsen we daar op de dorpen en overal even een beetje wat struinen, zeg maar, op zijn Fries. Over een paar weken dan gaan we ook weer naar Franeker. En vanaf daar ga ik dan me oriënteren voor netwerken, wat de mogelijkheden zijn om een eventueel museum op te gaan richten.